gekke bui gaan. Maar het is weer droeg. En dus zullen we hopelijk dadelijk uiteindelijk zetten kennen met de eerlijkste twakkamp. Mijn naam is Freek Wijman, naast mij zit oud-toplepper Bart Helmholt. Ja Bart, Weesum en Stwarm, daar gaat toch wel wat ondervinding mee, hè? Want dan ga ik als een FK verschoven maken. Ja, zeker wel. Maar ik moet zeggen, het waait nou wel verschrikkelijk uit en de wind helpt ik nog steeds verloren. Dus ik ben wel heel benieuwd hoe dit gaat bedarien steeds maar. Ja, wij ek uiteraard, maar voorlopig is het plan toch om te beginnen. Wij hebben hier 48 leppers op de batten staan. 24 Friesen, 24 Hollanders. De bedoeling is dat alle leppers eerst 2 keer springen zullen. En mocht het ware talitten, dan hopen we dat iedereen echt nog een treddensprong krijgt. En dat is wel van belang, want pas na 3 sprongen voor alle leppers is een wedstrijd officieel geldig. Mocht het waar daarna nog heel goed wezen, zou er zelfs de 4e sprong nog die we kennen. Maar dat is alle keer 4 voor Utsen. We hopen in elk geval dat alle leppers 2 keer in actie komen. En dan hebben we misschien toch een officieuze uitslag. Hè? Ja, want het is net een wedstrijd waar de reservedatum voor pland is. Zoals een Fries kampioenschap en een Nederlands kampioenschap. Daar is de sneus erop altijd pland voor de inhaalwedstrijd. Nou, die is er nou dus net, die mogelijkheid. Dus het is now or never. We zijn heel benieuwd. De accommodatie leidt er verder tip-top bij. Het zonbed is nog een keer extra vreest. Ja, maar er is natuurlijk toch een bak water invallen, dus dat leidt los. Publiek. Ja, ze zullen tussen de wedstrijd toch vaker vrezen. Hij krijgt jet bij het overleg van de technische commissie. Ja. Er wordt minimaal 1 keer extra vrees, dus dat zelf wel wat oponthoud zwaar hier. Maar het belang van een zacht samenbed is natuurlijk heel groot voor deze leppers. Ja. En voor u zeg ik natuurlijk, want we willen graag dat iedereen heel bloedt. Het is toch een sport die er behoorlijk op aankomt, op de gewrichten en de spieren. Wilst alle leppers dus opsteld stenen op de batten even voorsteld worden. En het terrein zo inrichten is dat het publiek ook op de achtergrond via een groot scherm meisje kan. En wij zijn dus heel benieuwd, want ja, de trend van de laatste jaren is eigenlijk met de twakkamp dat de thuisploeg vaak wint. Ja, dat is weer ja. Ik al binnen de Hollanders de laatste seizoen wel redelijk favoriet. Hebben we er toch nog per tussenuit kunnen snoepen, gelukkig. En waar ben ik bij de training geweest hier, de teamtraining van Team Friesland. Nou, ik had daar hele mooie dingen zien. En nou ja, vooral bij de junioren en jongens hebben we natuurlijk een aantal toppers zitten die voor u toch wel een verschil kunnen maken. Zeker. Eerlijk is eerlijk, ik ga natuurlijk de uitslagen van Oren en Heren dus even nice jongen. En ik moet zeggen dat de overwinningen van Holland vaak behoorlijk roemer binnen als die meest van Friesland. Dan Friesland wint vaak met 2-3 meter verschil als ze winnen. En ja. Holland Bigelies vliegen hier meer dan 1,5 meter. Ja. Ja, en dus is het een beetje puzzel in West. Ik ga even een berekeningje maken op basis van het gemiddelde van wat een lepper springt. En dat gaat over zo'n wedstrijden. Dan komt er een gemiddelde afstand uit. Als die gemiddelden van de Hollanders zien over de Friesenlijst, nou, dan levert dat interessante cijfers op. Want dat houdt eigenlijk in dat de seniorengroep, dat die uiteindelijk gemiddeld op een verlies van 4 meter rekening kent. Ja. In totaal. Dat de vrouwen een liefst 2 meter te kwart komen op de Hollandse. Dat de junioren correct in het voordeel lezen bij een centimeter of 80. Maar dat vooral van Friesland de meest te helien is bij de categorie jongens. Maar haast 6 hele meter verschil. Ja. En de famkes die zitten ook op een liefst 3 meter. Dus dat houdt eigenlijk in dat de eerste ronde straks met de famkes en de jongens en de senioren B zeg ik dan maar. Dat Friesland daar eigenlijk een grote stap zetten moet. Ja. Om het te verwachten verlies in de tweede ronde wat op te vangen. Ja, dat klopt helemaal. En nou, wat we vaak bij de Hollandse wedstrijd natuurlijk wel zeggen, dat er een aantal topfavorieten van u, van Friesland, en vooral bij de senioren, dan 3 of 4 keer het wetter indoeken. Ja, dat betekent 0 meters. Tenminste niks extra's boven de limiet. En dat is eigenlijk waar is dat ik besprutsen. Zo van jongens, zwaar je nou eerst als een afstanddeel zegt voor dit klassement. En dan kunnen we dan terugbouwen naar een eigen succesje. Maar het teambelang zit goed voorop. Ja. Nou, en daarvoor hebben we als beide bonden gaan ze aanpraat dat we sowieso werkje met drompelafstand. Dus stel, alle deelnemers zullen er alle keer inspringen.
dan is de eindstand 332 meter tegen 332 meter. Hoe zit dat? Nou, ze aanpraat een senior die drompel leidt op 16 meter. Dus springst te wetter of springst 14 meter, dan komt er toch 16 meter op papier. Dus alles boven de 16 meter telt mee. Bij de vrouwen begint de teller vanaf 12 meter. Bij de junioren begint de telling vanaf 15 meter. Bij de jongens na 13 meter komt er winst. En bij de famkes vanaf 11 meter. Nou, dat is een gegeven wat we even in de gaten houden zullen. Wij zullen continu via het digitale scherm tussenstanden krijgen. Want bij elke sprong wordt dat verwerken. En ik heb dus zien hoe de tandstand op dat moment is. Maar dus per sprong kan de voorsprong of de achterstand groeien of krimpen. Ja. En dat is een beetje het boeiende van zo'n wedstrijd. Hè? Ja, dat zeker. Een één sprong kan het hele klassement weer op de kop zetten. Als je een jongens haast als een Lefferts natuurlijk bij de jonkjes, waarbij de drempel op een 13 meter leidt en de jongen had gewoon een 20 meter in de voeten. Ja, als die op een 20 meter dan springt er zo'n meter bij het klassement. Ja, dan gaat het mal natuurlijk. Ja. En zij kan dus uiteindelijk, en dat hebben we vaker meemaken, kan in de allerlaatste sprong de twakkant nog een draai krijgen. We hadden meemaken in het heidenschip dat Overbeek en Rian Baas in de allerlaatste sprong de meest nog naar Holland tillen kon. Maar die gingen toen toch onder de spanning gebukt, uit koers, scheef. En toen hadden we correct mij, ik geloof iets van 12 meter verschil won. Maar dat hier samen roos kent. Ja. Daar hoop je natuurlijk een beetje op. Hoe het komt, zullen we afwachten maken, want het waait een storm hier. Ik ben heel benieuwd hoe die polsen straks stenen in de houder als ze er net uitwaaien. Maar het zal een hele bijzondere editie worden, vind ik. Ja, nou zitten we hier nog wel redelijk van achter. Nou ja, afspraak is een beetje als de pols nog in de polshouder bloot zitten. Dan gaat de wedstrijd terug, maar zodra het eruit begint te waaien, ja, dan is de wind zo sterk dat er al last zou worden. Nou, ik ga nu een paar poesters zien waarbij ik het net vertrouw dat een stok van 13,24 meter in de polshouder bloot zitten. Dus ik ben heel benieuwd hoe dit bedaard wordt. Nou, het rondje voorstellen wordt nog even aanmaken. Wat ik wel opvallend vind, of opvallend, wat mij opviel. De sterkste man van Holland, Jacco de Groot, die in het klassement op nummer 1 staat, die is er hier net, hè? Nee, Jacco had een hele bijzondere weekend natuurlijk. Oude week is de koning bij hem op de bedroogwest te zien. En hij is nu naar een nichtje van zijn vrouw van Lisbeth eerder op een trouwerij in Frankrijk. Ja, zeg je dat sommige dingen hebben voorrang en prioriteit en binnen een keer zo. Nou, het komt u net verkeerd uit, want... Jacco is zo'n persoon die dat in de laatste sprong altijd nog even een del zetten kan. Die is levensgevaarlijk. En ik had de hoop dat uw eigen Friese senioren dit het seizoen toch wat stroef begonnen binnen, laat ik het voorzichtig uitdrukken. Gemiddeld daar toch vrij leeg staan, dat die zo staan gewoon echt wat in vorm komen. En die zullen dan hopelijk in combinatie met het tussenwaardeel van Weensen, verse schoonzen, dat is er net in Holland. Misschien kan dat wat voordeel opleveren. Ja, en we hebben natuurlijk een aantal jongens die wel redelijk wat power hebben, steeds maar naar het Gepeersma, naar het Brandsma. Ja, en dat is, bij deze wien is dat gewoon een groot voordeel. Dat is het iets zwitter bouwd best en dat is iets meer in die wien opbrengen kist. Nou, jij op achtergrond het Friese volkslied niet correct, is het Wilhelmus klonken. Het is wel een bijzondere dag, want we hopen Unit Wilhelmus ook nog eens een keer te jaren. Zeker weten. En ik roem op die jaren kleer te wezen daarvoor. Maar de match van de Leppers, ja, die is hier inwezen. En ja, dit beeld vertelt een soort, de vlaggen in top, die staat op boegen, die jaren we hier haast krijgen. Laten we zien hoe het zich ontwikkelt, maar dat het spannend wordt, dat is eigenlijk wel wis. Dat zeker, ja. Dan hebben we de officiële opening voor de twakamp. Het publiek begint toch nog wat binnen te drippelen. Er is nog wel wat ruimte, het zintje schijnt. Ja, er staat een poesterwien. Het is net verkeerd om toch echt nog een rij als gemeen te nemen, want ja, het zou kunnen dat je
nog een snitter Rijnwetter toch. Ja, het leek het nou tot een uur is voor jou 4 droeg te blowen. Dus dan zo'n heel eind in de wedstrijd wezen. Alleen de wind bouwt nog steeds Woltero. Hij houdt nou een 4 voor. Nou, dat is het hier al roem. Ja. Ja, het bloot wel penibel. Maar dit waren, als je naar de bult, hoe mooi zinnig de bult erbij leidt. De meesten zitten zelfs in een kwarte broekje op de bult. Dus het denk nog steeds wel de moeite waard om echt deze kant op te komen. Ja. Er ben ik een paar plekjes dat je gewoon lekker in de leiden zitten kennen. Dus laten we hopen dat de Lieppers hun keusje uitvieren kennen, ook onder deze omstandigheden. Ja, ik ben heel benieuwd hoe Auke en Mare, ben nu zijn bondscoaches natuurlijk, winsten voor het TREC. Ze hadden er echt werk van maken. We gaan hier een mooie jonnendel zetten. We gaan ze nou omtraind en wat spandoeken maken. Maar ze hebben echt wel een mooie visie. En ik hoop dat de Lieppers meegaan in die visie en in de uitvoering daarvan. Nou, de eerste sprongen voor u stel dat laten zien of hoeveel invloed die wien had en of dat lukt of net. Ja. Nou, dan komt ik even naar Liepper naar boven keurien. Ja, die moet even in de tape, die moet ik even helpen. Ja, die moet even behandelen worden, maar die kan misschien ook even aan hoe hij het in deze wedstrijd onderschot. Weet je, kinder Liepper de tekst. Hoe zit het in de wien doen? Ja, nou ik heb in PS-sprong maar een hele dikke vlaag wien in Burgum, dat kan niet slepen. Dus ja, dit is voor mij een vertrouwd gevoel natuurlijk. Ja, Wisse Broekstra natuurlijk. Mijn pupil, mijn trots. Dus ik ben heel benieuwd wat er hier zien laten kan. Nou, dan mag er maar even intypen. Wij zullen staan gewoon uw blik richtje op de sconsen. De motten die we uitrollen, rubbermotten, die gaan ze natuurlijk zo lang mogelijk opdroegen om ze droeg te houden. Nou, dat wordt even uitlijn. Dan kunnen de polsen in het water even aanmetten worden. Dan zullen we per stuk de deelnemers terugnemen. Het gaat als volgt op de vierste batten. Daar komen straks de famkes in actie. We beginnen steeds bij een Friesin en dat wordt heel dit opvolgen terug een Hollandse. Op de middelste batten doen we datzelfde met de jongens. En op de voorste batten, de grote batten, nemen ze dat. Daar zal het tweede deel van de seniorengroep beginnen aan haar wedstrijd. En van Friesland is de eerste man die dan in actie komt met Tevens Hopma. Nou, het gaat dus in eerste instantie om oer die drompelafstand heen te komen om het tal meters in het vaardiel van Jotien op te bouwen. De senioren moeten straks oer de 16 meter springen om daar wees te komen. Op de middelste batten zie de pols al in de houder staan. En de vierste batten, daar staat de eerste Friesin bij de famkeskleer. Dat is Nienke Klein-Velderman. Ik denk dat die als eerste uiteindelijk zet. Ja, die is in actie. Nienke Klein-Velderman had een persoonlijk record van 14 meter alven. Nou, die had de pols even op safe zet, want die waait als een raket naar de andere kant. Nou, het voordeel is, ze blijft droeg. Maar het nadeel is, ze helpt die line van halve meter net. Dus daar is geen winst hellen. Op de middelste batten staat kleer Riemer Zielstra. En wat kan Riemer Zielstra in zijn eerste sprong? Nou, dat lijkt het al wat beter. Ja, we zien je wel dat ze de win in de rij gaan. Hè? Ja. Dat ze waaien al in naar de andere kant. Dus dit is echt een eerste ronde. Ze zal echt vielen. We zeiden wat is er mogelijk met deze win. Maar het lijkt er wel wel op dat ze vooruit waaien. Ja, de jongens maken over de 13 meter. En ik denk dat hij dat niet aan had. Dus ik denk dat de eerste centimeter extra voor Friesland noteerd worden kan. Ja. Ik zie op het eerste boert. Even zien of dat klopt, ja? Ik zie dat Theo zelfs zonder top op de stok springt. Dat is natuurlijk een keuze die is kerstmeidje met deze hurde wien. Dan had de wien toch minder, want er komt nog 1,74 meter bij op als er een top bovenop zet. Dan vangt er gewoon meer wien. Ja. Ja, en iemand als Stevens met zijn kaliber, die kan ik een jongetje een hele meter del zetten met een kerel al een heel. Ja. Dus ergens qua team wel een goede keuze, denk ik. Nou ja, is het reëel om topsprongen te verwachten in bad, jongens? Nou ja,
Wissersheid het krijgt springt PR met Huddewien. Ik ga ooit de eerste 21 meter ooit mijn hele Huddewien van links maken. Dus het kan wel, alleen het is wel wat een loterij. Ik ben benieuwd, maar ik denk wel dat het verstandig is om inderdaad zonder... Ja, ik vind het wel een mooie keuze. Want een hele protte van die man, die kunnen nooit zo makkelijk op de stak uitklimmen. En dat had bij de voordeel dat er een uitsprong misschien mogelijk is. Ja. Nou, zeker een loopveld heel raar. Dat is juist nou bij Tevens. Tevens Nee, komt die er waren te net vol. over het derde punt. En op En de vierde eerste platte, Hollandse Famke. Julia van der Klei. Ja, en die pakt hem meters. Ik ben jou de afstand nog schuldig van Nienke Klein-Velderman. Die komt dat 10 meter zandje. Dat is dus onder de halve meter, dat ben 10 centimeter. Maar Riemer Zielstra, die noteerde 15 meter en 9 centimeter. En die pakt dus een dikke 12 meter bij de jongens. Ja, Alder. Ja, ondertussen waait hier in één oor waait hier echt ondersteboven. En uw commentator zit ook mooi in het wetterschot. Dus we zijn nog net uit de Huddewinwij. Bij de jonkies ondertussen Thomas Meijer van Zegveld. Ja, die pakt er niks bij. Het is in alle opzichten een spannende medje, ook voor u. Wij staan op een boerenwijn, opbouwd met een steiger. En daarboven nu zit nog een cameraman, heel heeg, vol met een rigibiem achter hem. Maar het scoort hier aardig, dus zolang het de situatie talent domme verslag, maar misschien moeten we haast wel verplaatsen. Ja, ik zal toch even vragen. Misschien kennen ze u nog een beetje zeker in een dikke BM of zo. Ik ben heel even naar de Ruud. Nou, we zijn in elk geval al een beetje geresteld dat de steiger met een dikke sjorban verzetten in het bjemmerregen achter ons. Dus we bezieken het bij te houden. Er is wel het feit dat onze uitslagen nog net zo hard binnendrippen. Want ik geloof dat er technisch wat strubbelinkjes binnen mij Troja van de digitale standen. Maar we bezieken hier over zelf op eigen te houden. Ja, het is moeilijk een twak op spannende meisje zonder uitslagen. Ja, nou ondertussen hebben we Wouter van Midden ook bij de Famkes. Daar gaat Danielle Hielema. En die gaat een heel lijn de goede kant uit. Wouter van Midden hier op de voorgrond zit er wat minder lekker in. Wel een senior die best heel veel kan springen, maar laat dat je dan net zien. Gaat wel over de 16 meter denk ik, hè? Ja, nou dan Wat die lijn op 16 lijn. En daar ga ik wel vanuit. zien we ondertussen dat touw van de stalker loslutsen is. Dat is een soort losbreekinrichting mocht het touw vast zitten op een sconce. Dus zit in de stok. Dat het in ieder geval losbreekt. Zodat als net de stoksoers breken of heel raar te lanen komt. Alleen dat jou nou even wat oponthoudt op deze sconce. Ja, dus met Reinder Haanstra ook even wachten. Want er zweeft nu een pols van de senioren voor zien batten. Ja, zolang het die daar hingt en het is hem daar moeilijk bij krijgen, kan hij naar het leppen vanzelf. Nou, de pols die wordt erbij visken. Dan maar even met de haan. Het kan er een night touw aan. Even een ouderwets. Ja, zat die hem vroeger. Hier in Wezen waar vroeger de stok mijn bootje naar de andere kant bracht. Samen met de lepper, zo was het weer omgebracht. Reinder Haanstra in de jongensgroep. Ja, dus ik zijn jongen die dit hier behoorlijk onder wij timmert. Zijn persoonlijk record al opgericht had naar 64. En gemiddeld uitkomt op 16,5 meter. Nou, als dat jij het van me krijgt, dan denk ik dat hij hele goede zaken doet. Want nogmaals, als wij die twakampen winnen willen, dan luizen de gerust troeven in de jongensgroep. Ja, zeker. Maar ja, Reinder, een jongen, krijgt als zijn broer een mooie stylist om te zien. Oei.
Oei. Maar hij gaat de volle weg. Zit ik wat brik in de stok, zwaaide maar eigenlijk maar 1 voet terug. Ja, dan 60 met in het spoor. En boegt Aartje en weer in, hè? Zodat hem er misschien te bot op de wind zet had. Ja, hij hangt echt wat op die kant, hè? Dus dat is moeilijk te zeggen. Ik geloof dat de wind voornamelijk in de reg zit, dus ze zal net heel veel last hebben van de zijkant. Nou, de digitale boer begint wat te doen. En dat betekent dat we melden kunnen dat bij de Hollandse Famkes Julie van der Klei 12,89 noteerde. En Danielle Hillema 12,52. En nu zeggen we Tessa van Vliet. Tessa van Vliet. Ik geloof net dat hij er heel veel bij springt. Dan even een heel voorzichtig tussenstandje naar de eerste sprongjes. Dat betekent dat de senioren op dit stuit, de Hollanders, een heel meterke voorsprong hebben. Dat bij de dames en de junioren eigenlijk nog net vol gebeurd is. Bij de jongens intussen 1,66 voorstenen. En dat de Famkes van Holland een lichte voorsprong hebben. Nou, ja, dat zijt allemaal nog net zo volle. Het is allemaal een wat oudtaartje, maar de kop is er al. En bij de senioren hebben we nou natuurlijk de man die hier historisch kreunvliegen hier. Zeker weten. Regerend Frieske kampioen Rutger Piersma. Springt echt zonder top, zeg ik. Ja. En in zijn geval is dat echt net onverstandig. Nee, die komt gemiddeld nog net zo hele vier dit seizoen. 18,22 is in gemiddelde. Dat tekent er hier voor trouwens. En ja, dat nog net. Een goede loop, alleen nog te weinig aanzet. En dan juist dat er wat naar beneden gliedert met zijn insprong. Dat hele waanzin op trein net wat last van. Dus hij had hem nog net helemaal lekker stabiel. En dan jaren we de BM weer kletteren en klapperen. En toch wordt er lept. Dit is Nicolai Lodder. En die doet het net eerst zo raar. Maar ik haal hem niks op 7. Ja, wel aan de 7 kant en toch 3 klemslagen. Dus, net een jongen die heel makkelijk hele dikke afstanden zal springen. Dan gaan we bij de Famkes. Noah de Boer. Dus dit, ja, dat is natuurlijk toch een van de Frieske troeven. Want ja, die had in een van de laatste wedstrijden HPR opkrikt naar 15 meter 53. 43. Maar wel in een hele mooie stijl. Ik ga ze in een drillzakse springen zien en dan dat wie toch wel heel erg mooi om te zien hoe makkelijk dat zij dat springt hoor, dat soort afstanden. Explosief. Had natuurlijk een turnachtergrond. En ja, als ze die voorwaartse snelheid omzetten kennen in opwaartse snelheid en daar ligt het nou wel op. Ja, die is tot nog de 4 bij de vierste. Een hele mooie stabiele loop insprong bij dit. En dit is wel een sprong dat ik met verder bouwen. Deze aan de stok 2040 zoek ze en erop bouwen. Zij doet goede zaken namens Friesland in de categorie Famkes. En ik die Famkes categorie, ja, die zullen we nodig hebben, willen we in die twee kampen komen meidje. Ja, Holland staat er nog krijg wat voor. En dat verschil zal nou naar de Friese kant uitvallen, daar ging ik vanuit. Bij de senioren ondertussen Lucas van Eyck. Ja, 2016 jaar, daar achter zijn namen staan. Hè? Dat ben jongens die in principe 21 meter springen kennen. Nou, net met de insprong die er jood maakt. Nee. Dat nota. Plus, dus, dat is ik wel een sprong die te vliegen hier maken. Want dit hier kwam hij nog net verder als nieuwtje 70. Nee. En dus ik zijn jongen die na zo'n wedstrijd gemiddeld op een 18,5 meter steert. Nou, dat is een beetje vergelijkbaar met een protter van de Frieske senioren tot nota. Ja. Die moet echt nog een beetje warm worden. We binnen Jelma een seizoen, het wordt heel haast tijd, hè, dat die vorm er een beetje komt. Nou, bij de junior, bij de jongens, Martijn Zuidersma. Ja. Ja, laatste wedstrijd goed op gang. Mooie stijl, echt een grote, sterke vent. Dus wel een jongen waar ik wel wat van verwacht. Ik in drills won er eigenlijk voor de eerste wedstrijd. Ja. En die dat echt ja. Super netjes. En helemaal in het begin had ik een wedstrijd won. De tweede weer dat. Toen sprong ik in de Frieske truiscel, want zijn PR is dit seizoen op Santje 92 gezet. Ja, en dat is een jongen die zit zijn leven, dat is af en toe nog flink moeilijk met ze kennen. Het ben kameraden van elkaar, ze trainen bij dezelfde afdeling, maar ja, hij doet het super netjes. Ja. Sure, die stok sweepen. Ik
Ja, dat hij er wel een top op had. Ja, hij had de maximale stoklengte de wol op staan. Maar die stok die waait heen en weer. En ja, hij staat uit de wachtje van wanneer zeker rennen. Ja, je moet even tussen de vlagen trom, maar dat is voor hem te moeilijk timen. Martijn Suddersma uit Kalmerpomp. Ken die hier voort een mooie afstand wel. Oh, mooi erin, hè? Ziet er net verkeerd uit? Ja, veel Ja, bij de shit, fieste. dit kan helpen. En die pakt hier meters van Ja, en Friesland. toch nog wel echt een safe sprong, hè? Ja. Gecontroleerd, mooi jocht. En dan hebben we twee nieuwe kandidaten bij de senioren Jan Teerde Nauta en bij de famkes Esther Wesselink. Ja, Jan Teerde had het echt nog net helemaal dit seizoen. Dit is Die hebben de Esther famkes... Wesselink. Ja. Nou, redelijk sprongje. Maar echt meters willen er nog net maken. Jan Teerde Nauta. Ja, die had hem nou wel lekker. Jan Teerde Nauta, ja. Nou, dat de fieste. Het is het werkje, just bij hem. Maar het is... dat is een beetje het nadeel van de topper. De stok reageert ook een beetje oors. Er zit dan volle minder sweep zit erin. Dus het klimt even weer een beetje oors als dat went best. Dus dat zal in de tweede ronde zal dat ook wel weer een verschil maken. Kunnen we jou nog even melden dat Martijn Sudersman hier krijgt 16,40 meter sprong. En de teller begint bij 50 meter. Dus dat is toch een haast een oorlog meter die hij pakt, winst. En nou de boer die komt tot 45. Nou, daar staat de teller op 11, dus die pakt 12 hele meter haast. Dus dat ben wel van Friesland op dit moment goede ontwikkelingen in die categorieën. Bij de senioren nog een lichte achterstand, maar ik denk dat na deze sprong van Jan Teerde Nauta dat wel eens omdraaid worden kan. Rutger Piersma noteerde is correct 15,26. Nou, dat is dus 10 centimeters, want daar staat de teller op 16. Wouter van Midden hier daar 16,46, dus dat is dan correct het verschil van de senioren. Dan krijgen we nou Sander Kastelein bij de jonkjes. Ja, leidt echt nog voor de line, waait eigenlijk heel hard naar de orenkant. Wel een jongen die het echt wel kent, maar een PR van centimeter Santje natuurlijk. Ja, een beetje een onwerkelijke toestand hier voor u om te zitten, want het is stralend waar en het ziet er prachtig uit, maar het verleent dus in eren van zijn hut op de wien is. Dus het is een beetje een nuivere situatie dit hier met de twakant. Ja, en toch heb ik net het gevoel dat de Leppers tot nota echt heel veel hinder ondervinden. Van, we zien weinig weersprongen, weinig echte scheepsprongen. Ja. Dus de wind zit meer van rocht achter dan dat we verwacht zien. Hier is wat draait, hier Ja. is meer voorzien nou. En ja, daar zit toch een behoorlijke bembal tussen. Ja. Die het slimste er in eerste instantie wordt uitkeert. Een Frieske trui op de batten bij de famkes. Ik bij de jongens, maar ik bij de famkes. En dat wil zeggen dat Sanne Boustra, dus regerend Fries kampioen, en nou beziek je mij. Zit er mooi in. En ja, een hele vierde. Het gaat gewoon trouw, want ik de senioren binnen in actie. En dat wie Daniel Kluistra, typische twakkampspringer, daar springt er vaak PR's. Ja, En die liet ik een heel aardige afstand zien, hè? Jan Teerde Nauta hier 16,83. Nou, dat is dus 83 centimeter derby. Maar ik, Daniel Kluistra, komt oer de 16 meter namens Holland. Ik ben benieuwd naar de afstand van Sanne Boustra. Want die hier een hele creëze skrom daar. Die schans bij de famkes. 82 zie ik staan op het scorebord. ja, Dus dat is echt een liedje 12 meter winst. dat kan weer helpen. En dan hebben we ondertussen op de middelste scans maar Sietse Lefferts aan het voorbereiden. Nou, van de meiscreeuwers onder ons op dit stuit. Nee, dat we haast in ronde hoorn is de tussenstand in het voordeel van Friesland 6 meter 73. Dan gaan we door de categorie jongens, famkes en senioren B. En een van de grote troeven van Friesland bij de jongens die het nou klaar in de Frieske trui. Sietse Lefferts.
Ja, een onwaarschijnlijke nieuwe persoonlijke record van 2048. Een jongen in blakende vorm natuurlijk. Een heel stuk power erin. Mooi om te zien hoe deze jongen lept. En kan eigenlijk redelijk makkelijk die 18 meter springen. Ja, wordt steeds stabieler. Ik ben benieuwd wat er in zijn eerste sprong deed. Hij zocht echt zijn pols gewoon heen en weer zwabberen. Ja, dat maakt het moeilijk, deze lepperij. Ja, van de week drills iedereen wat een off-day. Dus ik hoop dat dat mentaal omzetten gaat kent nou naar een goede day uit. Ja, zelfs bij een off-day wordt er nog kwadden, hè, mijn dikke Santje. Ja, dat is weer. Maar ja, dat is de klasse die deze jongen op dit moment had. Had de stok 4 te staan, pakt hem eigenlijk altijd wel redelijk stabiel. Ja, en dan is draaien slagen is ik gewoon Santje een heel. In zijn geval wel. Hij had een turnachtergrond, is hier in zijn jeugd actief best in Jereveen, in Squallen. En dan heb je een hele goede basis voor een sport als het vierlap. Nou, Sietse Lefferts, zijn eerste sprong. Goeie loopinsprong, ja. Hij pakt Scheef. meters, maar hij gaat wel uit koers. Ik denk zelfs boeten de sector. De sector is wat breder gelukkig, maar nou ja. Hij hield jij wel jong dan. Het zeggen Goeie loopinsprong, zeker weten. Nou, bij de senioren staat ondertussen Sietse al klaar. Die wacht even tot de stok weer omkomt en de mat meten worden. Van Oosterum bij de Famkes, de Hollandse kopvrouw die alle wedstrijden nog nooit gewonnen had in Holland, die gaat te wetter. En Ja, die nou lieten zullen wel wat les van nou de zullen we toch wel 2 sprongen die het les van de win gaan. Zit ze Bokma. Bij de senioren, nee, gaat te vlug hoor. Kan dus geen winst pakken. En dan hebben we in deze eerste ronde op de middelste batter nog 1 kandidaat. Jelle de Ruiter namens de Polstok Holland. Zal van de jongens nog in actie komen. En bij de senioren nog een sprong van Sander van Vliet. En dan gaan alle deelnemers van de eerste ronde hun eerste sprong halen. Ja. En dan gaan ze voor eerst dus nog 1 kans hierna om zich te verbeteren. En dan beginnen we eerst met de volgende categorieën. Nog even voor de duidelijkheid, normaal gesproken is het bij een tweekamp zo dat alle deelnemers 4 keer springen bij je. En uiteraard de vierste afstand die telt dan mij voor het eindklassement. Maar op basis van de waarsomstandigheden is hier beslist dat alle deelnemers eerst maar eens 2 keer springen. Dan hebben we in elk geval een wedstrijdsjongen. Die is dan officieus. Want een wedstrijd is nevens de reglementen pas geldig als alle leppers 3 keer lept hebben. Nou, dat wordt aan het eind van de middag een vraag die we nou absoluut nog net beantwoord kennen. Maar we hopen natuurlijk dat het een officiële wedstrijd wordt. Hè? Ja, ja. Nog 2 deelnemers dus om deze eerste ronde. Ja, de klassementsleider van het Hollandse kamp bij de jongens natuurlijk Jelle de Ruiter. In het mooie gele shirt van het leiderstenu. Nou, even ter indicatie. Die springt gemiddeld hoe zo'n afstand 15:49. En onze kopman, Sietse Lefferts, springt gemiddeld 18:64. Alleen even het verschil om te gaan in die jongenscategorie. Ja. Zult er trouwens net in zo gek uit, ja? Maar Just het in de afstand waar we hebben om. Ik een jongen die er met 3 klimslagen 4 voor de eerste linie leidt. En een Sietse Lefferts die met 3 klimslagen 10 de tweede linie leidt. Dus dat is wat verschil, ja. Dit een stuk dichterbij bij de Hollanders. Nou, Sander van Vliet, die maait het nog doen bij de senioren. En dan beginnen we bovenaan een richtje voor de tweede sprong. We hier al een beetje zijn het verschil moet maken worden in de eerste ronde. Nou, ik hier op basis van gemiddelde uitrekenen dat het verschil dan ongeveer 8 meter wezen zou. Op dit moment is het haast 9 meter. Dus Ja, dit lijkt het wel knap. We gaan inderdaad 2 categorieën, we hebben gelijk in. De dames en de... deze ga ik nog net meeteld, hè? Die kennen Nee. pro de goermeid. Ja, En dat doet er ook. dat doet eruit, ja. Ja, zeker. Die pakt hier een hele brok weer om. Ja, die Sander- gaat richting de 18 meter. Sander van Vliet, die zorgt ervoor dat het verschil weer een stuk lietser wordt.
Ja, dan kun je die insprong Ja, dit ben eigenlijk de 8 meter pakken, hè, dan. Dit ben eigenlijk de sprongen die Smeitje was als eerste sprong, want eigenlijk is de druk en nou wat dat presteren maar voor het team, zeg maar. En hij kan nou de volgende sprongen iets meer weg. Hij had zijn taak grotendeels volbracht. Santje met een 90 springt er, dus inderdaad haast 18 meter. Nou ja, dan betekent dat voor deze ronde dat Friesland op dit stuit 6 meter en 5 centimeter valleidt op de Hollanders. De grootste winst leidt in de categorie jongens, haast 4 meter. De Famkes, ook haast 3 meter. Maar dat de senioren op dit stuit op een verlies staan van een liefste 2 meter. Dus het komt om het nota redelijk uit te verven op de gemiddelde statistieken uitwezen. Nou, Ja. Nienke Klein-Velderman voor haar tweede sprong. Ja, die is beter als correct. Nies correct, hier zit 10 meter zoontje. En die gaat nou richting die halve meter. Ja, het zou mooi zijn dat ze een paar centimeter pakken kan. Ja, ze maakt oer de halve voordat de teller begint te rennen. En dan hebben we Riemer Zijlstra bij de junioren. Of jonkjes, excuus. Krijg 15 junioren. Ja, dat wie een Die pakte dikke de... 2 meter geweest. Ja, Maar die kan echt wel 16 meter springen. Die heeft Ja. nou uit koers en brik ja, die het bord in en te koers. hut hoor. Dus die verbetert hem net. Maar had wel die 2 meter jongen winst Al te steen, voor ja. Friesland te staan. Telis Hopma, bij de senioren, ja, die hier een totaal misleerde eerste sprong. Een wierdsprong zelfs. Ja, en je wilde net de Twakamp herinneren dat we om een wiersprongen. Dus Nee. hij zal op 7 matten en dat kan hij in principe. En dan komt er ook een Had hem nou beter, hè? Die is aardig beter. Maar Ja, het is Ja, wel aardig verrot. dik. Het is wel wat verrot in de stok, inderdaad. dus ik vreeg me altijd die 16 meter wel helpt. Egent echt net heel tevreden. En inderdaad, eindigt dit nou Joert wel in 2 sprongen, dan wie dit het beste optreden van Theo is. Ja, dat zou wel wat schande zijn natuurlijk. Ja, dat is toch een jongen die het eigenlijk in basis vrij makkelijk een sandje 18 meter del zetten. Ja, ja. Normaal sprutsen. Ja. Maar nu even niet. Ik heb melden dat Nienke Klein-Velderman wel degelijk winst maken had bij de Famkes. Zij moest al een meter helje, het waard 12,44, dus een dikke, ja, haast een meter. Dus die docht daar hele goede zaken. Daar is Julia van der Klei. Ja, die pakt echt een heel stuk erbij, hè. En die hier strakjes tol van 89, maar dat moet meer. En die gaat nou dik hoe die line in. En die line leidt volgens mij daar op 13 meter. Ja, en dat balsje leidt zelfs op tredje 45 van Noah. Nee, op tredje 82 van Sauer. Ja, dit is een lietse tredje die ze nou springt, maar dat is wel een verbetering van haar eerste sprong. Dus echt Holland pakt 10 centimeter er wel weer bij. Op de middelste batten Thomas Meijer bij de jongens. Die krijgt tredje 53. Dus dat is 43 mag ik zeggen, 43 centimeter. Nou, daar komt niks bij. Nee. Striem in een sprong, mist eigenlijk de hele stok, zak het naar beneden. Ja, dan is het wetter te breed om de andere kant nog te hellen. En jullie van der Klei bij de Famkes wel degelijk over die tredje meter alve. En maakt het verschil in die groep weer een beetje lietser. De Famkes staan nog steeds op winst in die groep 4,31 meter. De jongens staan op dit stuit op 4,84 meter winst. Ja, bij de senioren, daar had de Hollanders toch voorlopig de betere papieren met 1,88 meter winst. Brengt een totaalverschil in het voordeel van Friesland op dit stuit op 1,27 meter. Maar dat zit ik nodig, hè, want de grote kanonnen van Holland die Ja. zitten eigenlijk al een keer in de tweede groep. De top 4 zit eigenlijk helemaal in de tweede groep. En dat ben al wel 21 meter springers, steeds maar. Dus hier moet een behoorlijk godslijn worden om dat opvangen te kennen. Wouter van Midden bij de senioren. Nies krijgt 16,46, maar
ja, als je een persoonlijk record had van 2042, dan is er ooit een keer Fries kampioen mee man, hè? Ja. Hij pakt hem nou echt volle batterie, hè? Dit is de... Ja. Afstand valt me wat zin, want net was hoe heeg dat er zit, gaat dus kennelijk toch redelijk uit koers. Maar wel een dikke zandje. Ja. Dus daarmee binnen de 12 eerste afstand nou voor de Hollanders. Vierste daar in die groep Sander van Vliet, zandje 90. Ik ken ervan uit dat dit niet wel richting zandje heel gaat. Ja, en dan hebben we de Famkes. Nee, Danielle Hielemas in. Ja, en bij de jongens naar Reinder Haanstra, die hier weersprong, Ja. dus die had in die jongensgroep nog niks de wiesenleer bekend. Hij zocht dus op zijde. Ja, ik denk dat de Famkes eerst doen. Ik denk, ja, Danielle Hielema. Ja, mooi in de stok. Ja. Nee, dan is het toch dat ze pakt weer door de wing. Want ze zit er hartstikke mooi rocht in. En twee klimslagen slaat ze op in je zo. Hier tol we 52, dus had Wol oorlogmeter pak van Friesland. Nou, Reinder Haanstra. Ja, had hem nou beter, hè? Reinder Haanstra, die doet goede zaken in die jongensgroep. Keurig. Iets uit koers, zelf net tevreden, poest en stand wel wat. Maar Hij wil altijd verder. Maar pak toch wel wat. voor het team Friesland doet hij een hele prima bijdrage. En daar wordt de voorsprong dus groter. Ja, Wouter van Midden die krijgt bij de senioren Santje 43. Tweede afstand op dit stuit in die groep. Ja, daar is Rutger Piersma nou de stok ontzetten. Ja, het is toch echt te hopen dat Rutger die insprong onder controle krijgt steeds maar. Hij zakt het af en toe echt een behoorlijk ei. Ja, en dan best die stok helemaal kwijt. Ondertussen hebben we hier een poesterwin die we Joet nog net meemaken gaan, zag het. Wie scoort zichzelf weer in de positie alle kanten op. Dit maar zelf in de gordels dadelijk, hè. Die waren hier het veld in. De vlaggen staan strak oerdwas. Zoek maar eens achter Rutger Piersma. Hele stieve zitwien. Hopelijk wat er naar voren erin de batten verdwijnt die de wien een beetje achter de bienbal, maar het is wel een kunst om hier een goede sprong te produceren, jongen. Het valt net uit, hè. Dan met de safe sprongen, ja, we zullen dan geen hele hele afstand krijgen, maar toch maar centimeters sprakkelen. Ik heb nog melden dat Reinder Haanstra hele goede zaken die in de jongensgroepje, hè. 15 meter 21 werd de drompelaai op tredje, dus ik hij dikke 2 meter weer erbij. En wat ken Rutger Piersma? Nee, dat is precies wat ik bedoelde. Ai, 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 ai. Hij mist eigenlijk zijn afzet wat en daardoor had er net de macht om die stok te houden, steeds maar. Ja, dan moeten we toch constateren dat Nij tevens op, maar echt Rutger Piersma 0 centimeter bij die senioren pakt. En dat is toch een chinvaller, hè? Tessa van Vliet Ja, die pakt ook geen centimeters, want die gaat ook het overmeten. bij de Famkes. Die krijgt alweer 60. Dus dat bij ja, dikke 60 centimeter, maar daar komt wat bij. Dus de Famkesgroep die, van Holland die gaat de competitie wel degelijk om. Ja, behoorlijk. Nou, bij de jonkjes hebben we ondertussen Nicolai Lodder op de schaatsen staan. Polsbroekerdam. Zit wel redelijk in de stok. Maar hij gaat eigenlijk wel behoorlijk uit koers. Ja. Ik denk net dat hij heel veel erbij springt en even zat de kruiksprong. Strekje 86. Nou, Ja, dat zal ongeveer hetzelfde wijzen. de jongens die de teller begint dan wel te rennen met 30 meter, maar nou, daar hebben we net voor het baan van. Nee. Ja. Dan is het inderdaad de Famkes en de jongensgroep die het voorlopig van Friesland comfortabel in de ween staan. Maar de seniorengroep, nou, die liet het ontmoet dan toch wat aanwitten. Ja, nou ja, als het natuurlijk 2 keer geen afstand, geen verbetering pakt, dan telt het hard op. Terwijl de limiet lijkt dan net heel heeg, maar in 16 meter. Nee. Binnen een afstand dit deze jongens toch met 2 vingers in de neus springen matten. Ja, dan rest gauw een beetje achter de feiten nog steeds maar. Wat ken Lucas van Eyck?
Nies krijgt tredje in Alve, maar ja, dit is echt een jongen die geweldig goed heli kent, dus die kent de Friesen die hebben wel even een tikje delen, ja? Gevaarlijke outsider zit echt in Holland ook geregeld in de finales. Ja, had hem nou mooi, hè? Ja, daar had er hem. En die pakt hier hele dikke meters, hè? Die gaat als eerste door een jongetje meter. Ja, dit is het wak aan het springen, hè? Dit is Ja. een dreuntje wat ze delen. En dan juist toch in Holland is de twakamp toch groter als in Friesland. Deze jongen is gewoon trots dat er deze afstand voor het Hollandse kamp springt. Is blij, deelt het ook met het publiek. Ja, en wij zijn toch iets meer op jezelf ingesteld. Ja, Nou, de boer. dus scoort het klassement dadelijk behoorlijk op. Brengt Usby de Famkes. Die nou de boer, ja, die hier al tredje 45. Ken daar nou wat bij? Ik ben Nee. bang van net. Mist nou haar insprong een beetje. Doe ik er wat onderop en dan krijgt die stok te volle gaan. Ja, die tredje 44 is wel degelijk echt de tweede afstand in die groep. Dus hij had haar verplichting meer als voldien, dat wel. Maar ja, ze kan verder. Ja, nou, dat geldt ik voor Martijn. Wel een mooie 60-40 al del zetten. Ja, middels de Martijn water met die Zuidersma. jongens. Ja, Maar een jongen die van zichzelf wel verder kent. Dus komt ie. Martijn Zuidersma. die stok die kreeg... Nee. Nee. De stok kreeg een enorme swipper vlak voordat hij insprong. Ik zeg hem gewoon, Jerry zeg ik hem bewegen. Ja, dan is het eigenlijk geen inspringen meer. Nee, maar die 60-40 is de eerste sprong zelfs bij die jongensgroep. Ja. Een meter verder als Sietse Leffers en die had de tweede sprong. Nou, Lucas van Eyck inderdaad, oer de nieuwtje meter 34. En daarmee staat de seniorengroep 6 meter voor op de Friesen. En dan ben wij blij dat wij ook jongens en famkes hebben, want die compenseren dat. Maar dat betekent dat de voorsprong van Friesland op dit stuit nog maar 4 meter 22 is. Ja, dit dit- is correct op 9 meter zie je het. Dit zijn flinke klappen natuurlijk. Nou ja, en dan komt een Jan Terenauta 1683 krijgsprong. Dus hopen dat hij nog een meter of een meter er weer bij pakken kan. Die moet het kennen. Ek een turn naast de groen. Betere loop, ja. Is beter. Het ziet er beter uit, hè. Het werkje wel. Ja, die verbetert hem. Dit hier in de 18 meter rond, denk ik. Krijg je een 18 meter. Wichtige meters van Friesland. Van Jan Terenauta. Die dat grote gat. Dat verliesverschil een stuk litser maken. Hè? Nou, de boer nog wel over die tredje meter niet krijgt. Tredje 0-2, maar haar tredje 45 telt dus mij voor de twakamp. Tweede plak bij de famkes. Daar staat Daar staat nou Esther. Esther Wesseling. Zit wel knap in de stokje. Ja, zeker. Ja, die pakt ook een stukje erbij. Want Ja. die gaat nou richting die lijn van 30 meter. Dus die zal ook weer een hele meter erbij pakken, denk ik. Jan Terenauta noteerde centimeter 79. Dat is dus een lietse 2 meter erbij voor de Frieske senioren. En hier hebben we Sander Kastelein. Nee, te bot uit koers. Die verbetert hem net. In de jongensgroep. Hier is Krek, tredje in 93. Nou, ik denk net dat het er nou wat aan komt. Nee, dat denk ik ook net. Nou, dan ben we ondertussen al je stokken aan het zetten. Bij de senioren inderdaad Dario Kruisstraat zal de eerste wezen die het springt. En inderdaad was Krekzijders een echte twakamp springer. Och, Springt ja. al zijn PR's op de twakamp. Maken leeft er hierop. dan ook een fantastisch feest van. Want die leeft inderdaad voor deze wedstrijd. Voor het Hollandse kamp. Ja, San moet je in de ploeg gaan. Hè? Dat ben Ja. de beste teammaat. Zeker weten. Noteerde Niels Krek 1634. En dan komt er al een eind in zicht om deze ronde van de famkes, jongens en
senioren B-groep. Nog een paar deelnemers. En binnen we natuurlijk heel benieuwd wat dat voor tussenstand opleveren zal. Hier komt Daniel Kluistra, hoor. Ja, had de stok wel knap, maar goed uit koers dit. Ja, dit is de win. Zelfs Daniel Kluistra had wel eens les van de win. Nou, dan had er dit hier een wat lichtere bijdrage als Oranje. Het is hem eigenlijk net kwijt hard te nemen. Wat kan Sanne Boustra bij de Famkes? Ja, had al de eerste afstand staan, die trekt je 82. Ja, wil ze weer een enorme poesterwin nou krijgen. Oeh. Ik hoop dat ze daar heel even op wachten. Ja, want hoe verder dat je van die BMW Ja, hoe meer les Ze hadden die kans hadden ze er behoorlijk last van. Ja, dat kan het En missen. dan ben ik naar de lichtste deelnemers. Ja. Gelukkig had ze een mooie afstand al del set. Regerend Fries kampioene Sanne Boustra. In opperste concentratie. Zit er nog wat meer in als die tretje 82? Een loop-insprong is goed, hè? meer Ja, misschien. dan had ze mooi. Ja! Er zit volle meer in. Roem Dit keer door de 14 Dit meter. keer door de 14 meter. En dan ga je een topbijdrage aan het wakken. Ja, bijzonder om te zien dat dit Famke dus helemaal net pakt weer terug de win. Nee, keurig lept. En zit ze Ik hoop dat Lefferts. het oorstraalt op die Orenfrieske trui naast haar op de middelste batten. Want daar staat Sietse Lefferts. Die had ontnota nog maar 1541. Ja, en die kan natuurlijk volle verder. Ja, dat zeker, dat Hij zeker. kan 4 meter verder. Hij shit krijgt inderdaad bij zijn buurvrouw dat het dus wel kan, roogtrouw springen. Dus ik ben heel benieuwd. Ja, en deze groep die maakte eigenlijk verschilmeisjes van Friesland. Dus ik zou ze Sietse. Klappen nog even een meter kost maar bij. Maar serieus, wat die stok doet, gewoon een sweeperij, dat is onvoorstelbaar. Oeh, nee. Ah, Oh, nee, dit... Oh! Nou, ja! Jawel! Ja, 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 ja. Onderhoofd! Ja, ja, ja. Ik krijg een Nou ja. flashback van Jaarsveld. Dan best een Maar talent. Helmholt. Dan best een talent. Als de, dit soort dingen kist op die leeftijd, dan best een talent. Misschien krijgt te lang terugvoert, want hij gaat toch een beetje onze kant toe. Dus hij gaat wel wat scheef, maar ja, dit Als is je wel maar zo mooi om te vier. zeggen, hè. Ik hier haast een moordel op, jongen. Ik denk dat hij een punt haalt net, maar hij corrigeert, hij wacht het. En Ja, perst keurig. er een geweldige sprong uit. Nou, zit ze Bokma. Neem dat gevoel oer. Zit ze Zet er Bokma. goed in, Kom maar, zet er ze goed in. Bokma. Dit Ja. een stuk verder als in zijn vorige sprong. Pak de nodige centimeters. Ziet ze levers, centimeter 88. Centimeter 88 en dat is een klapper. En wat we Ja, nog dat verschuldigd kan helpen. vinden, weer de sprong van Sanne Boustra. 14,62 en dat is een enorme uithaal. Ja, want ik zie was wat er bij die jongens nou gebeurt. Daar gaan we haast 10 meter voor. Nog een hele meter staan we voor op de Hollandse concurrentie. Ja, nou ja, en Sietse Bokma die docht nou ook mee. Dus dat gaat van die senioren, die achterstaan wordt ook lietser. Ja. En dan kan deze tweede ronde nog wel eens een mooie haal worden in de tussenstand. Maar daar staat Gemma van Oosterom, de kopvrouw van de Hollandse Famkes. Hier een weertsprong. Ja. Wint in Holland alle wedstrijden, dus daar verwacht ik eigenlijk nog wel wat van. Ja, zit er nou wel goed in. Maar het Oei, wordt weer heel oei, wat scheef. Nee, Nee. nee, dit is niks. Oeh. Dit ben geen centimeters. Nou, dan had die Famkesgroep hele goede papieren nou. Ja, die staat voor nou eerst gewoon 3,60 meter voor. Ja. En dat bloot voorlopig even staan. Bij de jongens staat echt nog één deelnemer klaar. En dat is Jelle de Ruiter in de gele trui. Dat wil zeggen dat hij in Holland de klassementsleider is in de jongensgroep. Jelle de Ruiter. Had echt een persoonlijk record van oer de centimeter. Maar je hebt er dat vliegen hier. Dit hier is zijn eerste 16 meter santje. Maar goed,
dat Joert weg doet, dan kan er dan een hap van die achterstand al helje. Ja, maar even wachten op de meterij bij de Famkes. Die Oh ja. staan rocht voor de scones, dus moest daar even op wachten. Jelle de Ruiter. Namens Team Holland. Zit er wat een dribbeltje in? Ja, Zit dit wat wordt een het dribbeltje net. in? Nee. Hoe? Nee, stream en insprong, zo'n wij zeggen. Dan kunnen we van de jongensgroep in elk geval een tussenstand melden. En die groep had het voortreffelijk dien. Want Friesland staat er op 9,52 meter winst. Bij de Famkes kunnen we ook melden dat er het verschil in het vaardeel van Friesland is 3,63 meter. Bij de senioren kunnen we melden dat Sietse Bokma Santje meter 69 noteerde. Dus daar is het verschil wordt Lietserland, maar Ja. daar is de voorsprong van de Hollandse senioren op dit stuit. Tredje 54. Maar dan komt Sander van Vliet nou nog, die zou er nog wat bijspringen kunnen. Al had hij wel een Santje 90 steen, maar Ja. in deze omstandigheden... Dus als hij 18 meter springt, dan gaat het maar op 10 centimeter. Ja. Dan had die groep toch dus keer wat iets beetje behind kent. Maar ja, 12 deelnemers die 0 centimeter pakken, dat... Ja. dat Nou, we hopen dat die tweede ronde nog krijgen. nou Hazen. ja. Sander van Vliet. Ja, die pakt hem nou wel, hè. Nee, scoort het maar de holle shoot Oh. dat er scheef gaat. Komt er toch uw kant helemaal op. Ja. Hier Maar wij, noteerde wel de eerste sprong, zoek ze even. nee, dat is de Lucas 94 van Lucas, ja. De tweede sprong, Santje 90. En dat betekent dat wij na 1 ronde jongens, famkes en senioren B een tussenstand hebben in de twakkamp. Precies jelwijs naar 2 sprongen van 9,61 meter in het vaardeel van Friesland. En dat valt me net al. Nee, dat valt zeker net hoor. Maar straks krijgt zij, we hopen dat we die tweede ronde nog springen kunnen. Ja. En qua wien blikt het mij te vallen, want er waren afstandensprong de meeste mensen blauwe droeg. En het leek het echt droeg te blowen. Dus ik ga eigenlijk steeds meer vertrouwen voor die tweede sprong. Ja, laten we het hoopje, want hoe meer sprongen, hoe eerlijker de strijd wordt natuurlijk. Ja. Nou ja, en we gaan natuurlijk nog 2 senioren die voor u helemaal geen afstand erbij sprongen hadden. Dus het zou mooi zijn dat die nog een herkansing krijgen. Ja. Daar wordt. We gaan gauw terug, want de deelnemers die zetten de stok al. En dat betekent dat we beginnen naar de senioren A, zeg maar de beste uit het klassement. De beste 4 Friesen en de beste 4 Hollanders. Komt Marije Rijtsmaal hoor. Ja. Zit goed in de stok. Oeh, die doet het prima. Ja, Ja. keurig. Die springt je richting de tredje een hele meter. Dus die pakt al een meter. Ja, want de Frieske vrouwen zullen we de bak matten. Gemiddeld komen die op de Hollanders toch wel een meter of 83 te kwad. Maar ja, dat ben maar gemiddeld geloof. Maar ze doen hier senioren. prima zaken. Ik ben heel benieuwd wat een Bouke de Jong kent. Ja, Een van de lichtere deelnemers. de lichtere springers inderdaad. Pak je wel een enorme poester winkrak. Nou, Nou, zet het toch, gaat wel aardig uit koers, maar pak toch wel 10 centimeters. de eerste meters kunnen we noteren. En wel een sprong waar er wel mee verder bouwen kan. Ja, Bouke de Jong. En dan staat op de middelste bad al klaar Timo van der Knaap. Eerste Iers junior. Maar wel in blakende vorm. Ja, Springt heel makkelijk. Vrienden hier Fries kampioen. Hij won het Koningslepen en hij won de NWM, dus hij hier een heel beste hier bij de jongens. Ja, moest toch in de tweede klas beginnen, op basis van zijn klassement. Is promoveerd en leert toch wel hele mooie dingen zien. En versleefleen die er iets lukt, hè? Ja. Heel verrassend. Ja. Maar er is wel een jongen in vorm. En hopelijk kan hij wat weerstand bieden het in die hudde ziet wien. Timo van der Knaap. Goeie loop. Nee, Oei, dus zo, just. die wordt al pakt. Ja. Ja. Jammer. Ja, en dan missen net al die Zwitserlevens die dan bij acrobatiek die stokken nog even nog in loeken. Zo, dan komen de turnvedels naar boven. Ja, ja.
Die had toch meer controle over het hele lief. Corrigerend vermogen. Eigenlijk ja, wat Hollanders vaak doen. Hè? Ja, ja. Maar dat kan ze iets levens, hè? En die had zijn reputatie heen gehouden, want die zandje in 88 was iets levens die ik 4 uit de eerste daar. Bij de jongensgroep. Daar hier bij de senioren ook te warm met stingen. Suzanne Mulder mist haar hele insprong. Ja, de hier Marije Rijsman is krijgt 3,60 meter. Ja, dan hebben we ondertussen met de senioren Ricardo Fay. Zit 20,50 meter achter zijn naam als PR. En volgens mij had hij die Auron Wieke sprong. Ja. Volgens mij zei ze zo in lijn dat hij zijn PR verbeterde hier. Dus heel stoffig. een jongen die in vorm begint eruit te zien. Benieuwd wat hij voor de Hollanders op een mat lezen kan. Ricardo Fay. Ooit Nederlands juniorenkampioen Ja. in het Heidenskip. Nee, dit gaat te hut. Krijgt net echt de tijd om vlug te klimmen. Ja, is ik net tevreden. Het voordeel is, hij is bleef droeg. Maar daar is eigenlijk wel in zijn. Ja, ik een licht lepperke natuurlijk. We zien hem hierin net heel zwier bouwt. Ja, wie de stokken weer op traaierskansen zetten worden, is dus voor u eens even een beetje rust in de tent. Ja. Zullen we dat bij de senioren het verschil nou 2,28 meter is, ja, dat valt me nog enigszins mee, Fred. Ja, nog wel. Maar wat belangrijker is, het verschil in de totaalstand is oprond naar 11,23 meter in het voordeel van Friesland. Ja, dat is toch een burger die we graag een beetje verder uitbouwen. Voordat Ja. de man, mijn naam als een Erwin Timmeraar, een Rian Baars, Reinier Overbeek, ja, dat soort kanonnen aan te beschouwen. Daar ben ik wel heel benieuwd naar wat voor afstand die joert in deze omstandigheden daar lezen kennen. Ja. De Hollandse kansen springen toch iets anders dan dit. Dus dat zal al wennen moeten wezen. En de win had zijn parten wel op de toch wat lichtere leppers van het Hollandse kamp. Dus ik ben... Sigrid Bokma shot even naast haar Wasil eerst. Sigrid Bokma. Het wordt wezen dat de junioren mij springen. Waar jou de coach van Sigrid doen. Dus we gaan eerst in de middelste secondes. Ja, daar staat kleer Ruben van Eyck. En Ruben Die van helpt Eyck het net. beziekert het kunstje van Sietse Levenstar Helien, maar slag het er net in. Zit al 3 ging in, hè, die sprong. Ja, maar dit wie toch wel lang net. Vergeleken met een Zwitserse sprong die op een beetje op derde punt hong. En wat kent Sigrid Bokma? Ja, ik een krachtige dame natuurlijk in het deelnemersveld. Dus zo theoretisch wat minder les moeten gaan van de win. Wiels we werk aan hele dikke poester hier ook rijden. Kwam dit hier al tot 1547? Mooi in de stok en komt zuiver in de win op. Nee, je toch uit koers. Ja, ik Zijn denk net dat, tevreden mee. denk dat ze de stok aardig op een win zetten had. Want als er deze win net scheef kost, dan is er iets oors aan de hand. Brengt dus bij de senioren die een oren troep. En dat is Rutger Haanstra. Ja, hadden we het over stylisten gaan, we hebben het krijgt hier natuurlijk over Sietse Levens, is dit ook een kunstenaar in de stok die het verschrikkelijk corrigeren kan. Dus, Eerste in je senior. Had hem voortdurend toch nestelen in die topklasse. Dus Ja. dan doe je Sabisal wat goed. ik zit toch even naar die lange stok te zien wat hij doet er boven in de wind. Nou, dat boveneind dat zwiepert minimaal een hele meter heen en weer op dit moment. Ja, dan zie je pas hoeveel macht dat die wien eigenlijk had op zo'n lange stok. Ja, het is een extra drompel bij het vierleer meer in Weensum, deze twakamp. Je strijdde net alleen het zien Hollanders, maar ook zien Wien. En dat maakt het net makkelijk. Nee, en ik geloof wel dat de technische commissie, de wedstrijdleiding van het Hollandse en het Friese kamp
behoorlijk vrijgevig binnen in tiert. Ja. Dus just het leppers wil timen. Oei, Nee. lang net onder het derde punt. Maar dit wie net de win, dit wie 100% de loop. Die Ja. staan eigenlijk helemaal stil op het einde. Nou, als we Ja. dan oer een loop hebben, dan is ondertussen Wesse Broekstra de start ontzetten. Zo correct zeggen. Ja, bloed, zweet en tranen op het heden op trainen. En vooral een protte tranen. Maar Die Ja. eeuwige dribbel, hè? het is verschrikkelijk moeilijk om die eruit te krijgen. Op trainen lukt het af en toe wel, alleen in de wedstrijden slaagt het nog net helemaal. Dus ik ben Hij heel had een, benieuwd. alternatief te nu, hoor. Ja, ik Daarom had hij weet niet net tussen, of hoor. dat de bedoeling is. Ik denk dat er Ik denk dat vergeten het is. vierten is. Oeh, daar weer de dribbel. Ja. Nou, hij bleef Ja. in elk geval droeg. En hij kan dan nog een paar centimeter pakken. Maar Hij wil zit wel nou even zelf- aansprutsen op het feit dat hij een wit shirtje aan had. Want ja, de sponsor die had keurig een shirtje deelt en die Ja, maar nergens net om. Er zit echt een coach achter, zoek zei ze. Die, maar dit soort grote jongens. spanning maken. Ja, dus 100% spanning. We hingen het toe zien loop. Dat doet heel vol met deze jongen. Daar is er heel veel mee Bij bezig. de famkes, bij de vrouwen mag ik zeggen. Ja, die pakt echt aardige meters. Die Zijn we- Roemo die trekt je meter in, hè? Fabienne Overbeek. Ik een dame die het een PR over de 16 meter had. En die keer goede zaken doet voor Holland. Bij die vrouwensgroep nog altijd de vierste afstand op naam van Marije Rijtsma, tredje 61. Ja, en ondertussen staat het eerste echte grutte kanon van Holland bij de senioren op de schoons. Reinier Overbeek. Terwijl die senior nou. En het gemak bij deze jongen 20 meters maar onder koren hier. Dat is natuurlijk dat is net leeuwen. En toch, zijn vierste afstand leefde hij al als junior. Ja, dat is weer. Maar het speeltje wordt echt compleet oors natuurlijk. Als het op eerst in al je kanonnen zit, waar hij voorheen in een eersprong zich plaatste voor de finale en vrij uit kon leppen, moet er nou altijd presteren om in die finale te komen. Dat komt er gewoon. Reinier Overbeek. Namens Polstok-Mond. Nou, dat is- nee, de win. Hoe heeg gaat er klimmen in? En ja. De eerste 20 meter, maar behoorlijk uit koers, hè? Maar speelsgemak. Ik nog wat uit koers, maar roem voor de 20 meter. En dat zegt wat over de kwaliteit van deze deelnemer. Een geweldige uithaal van Reinier Overbeek. Ik denk dat we de eerste 20 meter dadelijk noteren kunnen. Wielst Wisse Broekstra is correct als junior toch nog 15 meter 90 noteerde. Dus die pakt toch een meter winst voor het klassement. Ja. Maar hij hier nou wat opmerkingen, Bart? Nou ja, tussendoor maak ik hem gelukkig af en toe nog wat coachen. En inderdaad, de loop wie net zoals dat wij hem op trainen wil sjoggen. Dus daar leidt de focus de komende weekend volledig op. De belangrijkste maand moet nog komen, dat is augustus. En daar leidt onze focus helemaal. En we hopen voor de tijd die loop clear te hebben. Nou, Reinier Overbeek, we zijn het al. De eerste 20 meter van de wedstrijd is een feit. 20 meter en 3 centimeter. 4 uit de eerste om het nota. Ja, dat ben wel klappers natuurlijk. Als je dan 16 meter als basislijn hast, dan springt er 4 meter bij. Ja, dan hast je gauw wat creëert. En Fabian Overbeek pakt ook centimeters, ja, want die brengt tredje 94 bij de vrouwen. En dit is Mark van der Horst. Goh. Ook een Hollands kanon. Die had meer een loop, maar ik word Oei. aardig uit koers. Nee, die rekt het boet in de sector. Die pakt nou nog geen winst. Want Wisse Broekstra is de enige junior nota die droeg weer. En die het een afstand noteerd had, want ik denk dat dit net een afstand wordt Nee. in de sector. Dat weet ik eigenlijk wel zeker, want hij leidt rocht voor de seniorenskans. Dat betekent dat Nart daarop wacht je maar. En nou bij de Inger Famkes. Haanstra. Bij de vrouwen. Zit er mooi in, hè? Keurig Ja. sprong. Ik denk haast de vierste. Dat denk ik ook. Wie wij zou wat naar het baltje sjoggen, dan is dat de eerste. En het baltje leidt op 14,62. Tenminste bij de Famkes. Ja, dat zal het baltje nog van de Famkes wijzen, zo steeds. Maar dan doet Inger Haanstra daar hele goede zaken in de vrouwenscategorie. Ja, en wat kent Naat Bronsma?
Ja, je moet even wachten op het gat van de junioren, die voor de junioren deadline is. Die wordt nou voortharken. Maar ja, naar het Bronsma kan maar een keer al wel 4, hè? Normaal sprutsen. Ja, die zou ik richting een 20 meter springen kennen. Maar een keer al. Alleen deze stok reageert wel over zonder top. Oeh, hij helpt de derde punt net. Nee. Ai. Beetje het euvel van naar de laatste 3 stappen zit de power even net in. En nu pakt er hem Joert wel mooi heeg. Dus dat is al een hele vooruitgang. Dus wel iets wat we wel maar verder kunnen, maar het moet nou aan wel gebeuren. Want mogelijk hebben we zelfs met 2 sprongen. Ja, wielst Inger Haastra keurig 14 meter noteert, 14 meter 06. Dus dan leidt dat baltje wel op de eerste Fralius afstand. Ja, ik de baltjes verwaaien wel, had ik Joert al wel zien. Dus dat zei net alles, het baltje. Het bloot natuurlijk ook een indicatie line en een indicatie baltje met betrekking tot de eerste afstand. Ja. Brengt dus op de middelste batten bij een andere Friese troef bij de junioren, Michiel Sielstra. Ja, grote sterke vent. Hij is de regerend Nederlands kampioen. Ja, en het begint langzaam weer in zijn vorm te komen. Het begin van het seizoen een protte maar zijn knippel omsukkelen. Last van hoorn, blesseerd west, protte behandelingen hoorn. Langzaam komt die oude vorm van vorig jaar weer om. Ja, en natuurlijk een grote sterke fan, maar dit waar. Dus cool, Joert Massage de belangrijkste meters kan pakken. Laten we zien wat er in zijn eerste sprong te bieden had. Michiel Sielstra. Keurig ingesprong, stok op safe. En metersmeidje, ja. Keurig. Deze is keurig. Dit is een teamsprong, neem ik dit. Ja, dit doe je voor de ploeg. Op safe, een afstanddel zetten. En hopelijk kan er dat in de tweede ronde nog wat bijstellen. Dan krijgen we eerst de Famkes, denk ik. Ja, bij de Famkes staat klaar. De vrouw, sorry. Jorine Baas. En die is regerend Hollands kampioen. Hè? De zuster van Rian Baas, meervoudig Nederlands kampioen senior. Zit echt mooi in een stokje. En zij docht het uitstekend. Zo. Die gaat je dik over de 15. Want dit wordt de eerste 15 meter. Ja. Ja, dat zijn wel, hè, die Fraliesgroep, die maakt on de bak. Die maakt vol on de bak, ja. Maar een hele prima openingssprong van Jorine Baas, ja, daar. Ja, en dan gaan we naar Rian Baars. Nou, dat is senioren. Dat is haar broer. Een jongen in topvorm die de 21 meters op dit seizoen echt ongelooflijk schakelt. Ja. Al 2 keer Nederlands kampioen. Older, maar Wils. Hij zei we moeten stappen, zei de cameraman. En ook in het bovenin te raar met uw camera. Want de cameraman die kent het spel eigenlijk haast net meer overeind houden. Dus ik zal even... ja, maar dan moeten de camera... Ik zal even aan hem daar. En dan zien we even hoe we dit... ik ben bang dat we even onderbreken moeten, want het is eigenlijk net meer vertrouwd voor Corneille Bitiri om dit te filmen. Zo. Ik ga even naar boven. Dat is niet koptelefoon, maar die is er. Ja, ondertussen, zolang we beeld hebben, zal ik muziekje een beetje te praten. Dan kunnen Freek en Corneille organiseren dat we in ieder geval nog beeld hebben. Bij de junioren. Harmen Timmer Arends, ja, die springt er net heel vol bij. Corneille. Kan ook hier staan. Ja, Wilste. De beelden zullen aan iets verhoren, denk ik, want de camerapositie wordt aan het even iets verplaatst. Hier mooi op hoeken.
Ja, we gaan nog steeds beeld. Nee dan. Even wat onrust. Hebben we. Ondertussen draaien Frieske leiderstruizen op de scones. Prachtig mooi gezicht. Femke Rispens, Germ Terpstra en Freek Kramer winnen de stok ontzetten. Waarbij Freek denk ik de eerste is die het springen zal. Nou, Freek was redelijk in vorm weer. Had even wat een probleem gewoon met zijn aanloop. Had een keer de stok mist en dan komt er een beetje angst in het lichaam. Maar hij joeg van de week gewoon, ik ben het kwijt en ik kan weer vooruit leppen. Dus ik ben heel benieuwd. Dus Freek, ik even de wien afwachten. Dus juist het om hem gebeuren. Daar komt er maar zijn aanloop. Zit er mooi in. Pakt hem ek. Ja, Kessel rocht door. Dus, dit zijn de sprongen die dus helpen kennen. Dik een jongetje meter. Nee, 18 meter. 1880 ongeveer. En dan zal de eerstvolgende denk ik Femke wezen. Ja, Femke is de eerste die het springt. Sterke dame natuurlijk. Stok op safe. Ja, dit kan helpen. Femke gaat eigenlijk richting die 15 meter die het correct sprong is. En Jere, de man in vorm. Germ Terpstra. Uit de koers. Maar dit is iets wat we de laatste weken meer van Germ zien hebben. Maar er zit altijd een goede sprong in bij Germ. Nou, wil de beelden even wat onstabiel zullen worden, want de camera wordt toch even verplaatst. Dus de cameraman staat net meer zo stabiel daar bovenop dat er het vertrouwt. Dus we gaan even wat een oorbeeld. Ondertussen draaien Hollanders op de scones. Ja jongens, dit is live televisie. Dit is echt live. Dus we moeten even wat organiseren. Deze omstandigheden gaan wij echt binnen het lappen net vaak. Ondertussen is Erwin Timraars had de stok ondertussen zetten. Ik zie een beziekje meiden nemen in zijn sprong. Erwin de regerend Nederlands kampioen natuurlijk. Zit in zijn concentratie. En ondertussen is op de achtergrond Tessa Kramer. Oud-Friesin springt voor het Hollandse kamp. Echt de stok ontzetten. Ja, doet altijd nog een beetje zeer, omdat zat te zezen natuurlijk. Maar de klassementsleidster bij de Hollandse dames is natuurlijk onze Friesin Tessa Kramer. Zit in de stok. Zit heel goed in de stok zelfs, maar wordt aardig pakt door de wind. En springt er net heel volle bij. Ja, en dan hebben we ondertussen Erwin Timraars in de stok. Pakt de stok, loekt hem maar toch behoorlijk rocht door. En je gaat weer richting 21 meter, Freek, ja? Dit is de eerste 21 meter van Joet. Jongen. En volgens mij hebben we hem nog correct een beetje meisje gekend. Dus de cameraman correct op die het weer installeert. Complimenten voor de afdeling Winsum, hoe snel dat we dit organiseerd hebben. Ja, en dan, van jouw beeld, de camera die stier een meter of jou de loft in.
Cornije die waait haast mijn camera en al eraan. We gaan mijn man of 5, het hele statief en alles naar beneden werken. Dat hij wat meer in de leiden steert en wat meer uit de wind, want veiligheid voor alles. En daardoor ben we nou weer in beeld. En zorgen we dat ook de junioren daar geweldig goed helpen. Ja. Het houdt wel even in dat de beeld natuurlijk een beetje los binnen. We zitten iets vlakker op het zandbed, dus we kunnen iets minder mooi zien laten hoe 4 de lappers nou komen. Alleen dat dit weer gewoon geen veilige situatie. Ik heb bezocht de meeste mee te nemen in dat verhaal. Het is even improviseren, maar de veiligheid gaat altijd voor. Dus... Maar hier Erwin Timmerarens, 21 meter 01. Dus de eerste 21 meter is een feit. Nou ja, dan begint het aardig goed te komen wat wel zijn. Dat dit de groep is. Ja. Waar we die buffer van En nodig ik hoop dat de meesten dus nog zien in welke stijl dat Erwin Timmerarens dat die. Want het weer een beetje vergelijkbaar met een Sietse Levits. Okay. Hij moest behoorlijk corrigeren in de stok en loopt hem dan toch mooi rocht naar de orenkantje. En dan zijn we aan het eind van de eerste ronde bij de nieuwe categorieën kwam. Zullen we even zien naar de tussenstand op dit moment. En dat leek me net te kunnen kloppen. Nou, het is een beetje op halslijn, want ik zag in het schema onderin dat Hidde van Dam hier een 118 meter sprong had. Dat is netjes. En dat zou een wereldprimeur worden. Dus we wachten even op een correctie. Ja, Hidde springt 1860. Ja, dat klinkt al heel los. Maar het schema is wat in de war. Dus wij blijven even de tussenstand verschuldigd. Toch kunnen we melden dat de categorie vrouwen, jongens en Friesland in het voordeel is. Famkes van Friesland. Bij de junioren. Ja, zullen het er wat omheen je, want een Hidde zet natuurlijk wel een hele mooie sprongdel. En dan zien we de eerste stok bij de Famkes, of bij de vrouwen, is het de eerste stok die uit de pols hadden waait. En dat houdt toch wel in dat de wind nou nog steeds onhelpt. Dus ik denk één een goede keuze dat de cameraman naar beneden kwam is. En ik hoop dat dit net een opmaat is naar meer stokken die eruit waaien. Want dan dat zo inhouden dat aan de wedstrijd stil moet worden. Ondertussen staat Bouke de Jong weer klaar. Is in concentratie. Ja, concentratie, hoe was het eigenlijk nemen met zulke wedstrijden? Ik ga erachter ook wel staan. En best eigenlijk meer met die omgeving bezig en vooral de wind. Dan dat je feitelijk ook concentratie spreken kist. Bouke de Had Jong. hem toch heel mooi, hè? Bouke de Jong, oei. Ja, in en win op. Bijzonder. Hij zit er wel mooi in. Ja, het is wat. Nou, de statistieken ben gecorrigeerd. En dan kan ik tot mijn verrassing toch nog melden dat ondanks dat de senioren intussen nou op 8,84 meter achterstaan, dat in het totaal staan, de tussen staan Friesland-Holland, 5 meter en 4 centimeter nog altijd in het voordeel is van Friesland. Ondanks een 21 meter van Erwin Timmerarens, ja, doen we toch nog leuk mee. Die kunnen we halen, ik het zou zeggen. Ja, nog. Voor nou. Maar ik zei ze, er zijn natuurlijk nog een aantal wiertsprongen west. Er moet nog een aantal jongens een afstand del zetten. Maar op dit stuit is er nog een lichte voorsprong van Friesland. Ja, wilst ik de coach bij de dames gebaren van ken het nog, is het nog veranderd? Ik denk echt dat die kans het meeste les had van deze win. Ja. Ik zie vooraan coach Auke ik al staan te wijzen van het ken echt net. Het lag zit op pauze. Maar Marije zit toch beziekje. Dan komt ze maar gaan lopen. Ze krijgt heel goed in de stok. Ja, dit redt ze net.
Nou, hier in elk geval al een tredje 61 del set in de eerste ronde. Dus die centimeters die minder. In Ja. de tussenstand zit de vrouwelijksgroep nog een heel meterke voor op de Hollandse concurrentie. Timo van der Knaap. In zijn concentratie. Ja, en die weer de eerste sprong wierd. Dus die kan er nou nog wat bij pakken misschien. Oei. Nee, dat gaat net Oei. gebeuren. Oei. Nee. Nee, dus die blijft op de drompelafstand staan van de junioren op 15 meter. Helaas, met 12 wierd sprongen. Nou, Ricardo Fay bij de Ja. senioren. Krijgt in de eerste ronde, zei ik al, een van de lichtere leppers. En dat we dan zorgen wat de wind nou doet. Ben ik benieuwd of dit soort jongens nog überhaupt een sprongroute kunnen persen. Ja, moeilijke wedstrijden. 3 wedstrijden in de concentratie en in de voorbereiding op die sprong is dit ja, gewoon verschrikkelijk lastig. Ja, dit krijgt een speciaal plakje in de historie. Ja, maar het wordt nog steeds meer, Freek. De wind helpt nog steeds om. Ik ben ben nog- nog bij een momjon tegen. Ja, we zijn nog net op de piek. En dat we eerst jaren naar de BM in de omgeving, hoe plat ze lezen, is het super wonderbaarlijk dat we überhaupt nog leven. Het waar wordt extremer en extremer Ja. en extremer. Überhaupt, hè, wereldwijd. Ik ben benieuwd hoe lang de technische commissie slash wedstrijdleiding dit nog verantwoorden achter. Nou ja, goed. We binnen nog een paar sprongjes, dan hebben we iedereen 12 sprongen hoor, zou je stek bij. Ja. Maar dan vrees ik voor een tredderonde. Ik zie intussen dat de hoofd van de technische commissie van Friesland eigenlijk geïnterviewd wordt door de omroep. Dus ik ben benieuwd wat zijn verhaal is. Willem Vermeldvoort in gesprek met Kronius Kramer. Ja. Wat is wijsheid in zulke geval? Nou, bij de dames wordt in ieder geval nog sprong. Susanne Mulder. En die krijgt een Nee. boosterwien in de rug en die waait zat te wetter. En dat betekent dat hij net verder komt als die 1293. En hier Ricardo Fay bij de senioren. Ja, ja, Oh, die gaat ik een eind uit koers. toch in de wien koers. op ik. Als het binnen de sector is, het zit erom. Ja, het zal wel correct op een sector wijzen inderdaad, maar Ik zie oppassen dat het Arne Galem is die daar staat te meten. echt weer? Die draait hem nog correct om. Ja, oorsom had Arne het briltje wel op. Maar Arne natuurlijk nog blesseerd raak in drills, maar in een van de eerste wedstrijden een rare blessure in de rug. Ja, Toch? springt toch al wel een paar keer. Toch een jongen die we er wel graag bij gaan gaan willen. Ja, hij is die eerste reserve. Ja, maar nog net van de week nog maar in praat, nog net stabiel genoeg in de rug om voluit te kunnen gaan. Nee. Ja, dat resulteert bij de maximale stokzetten dat deze jongens op dit moment doen. Ja, dat zoveel effect had op hun sprong. Dat is geen mooi klassementsspringkust. Nou, Ricardo Fay, die schrijft bij de senioren, verbetert hem toch. Komt ondanks een heel kleine koers toch nog over de centimeter 16. Dus Ja, en daar hebben we nou Rutger aanstaan. Nou, die had correct niks del zetten. Dus die zullen weer een stapje we rondpakken kunnen. Dus de Hollandse senioren staan er nou 9,68 meter voor. Dat is dat de rest van de categorieën van Friesland al in de plus zit. En daardoor staan we nou nog steeds 4,20 meter voor op Ja. Holland. Maar nog een paar sprongen te gaan in de tweede ronde. En het zou samen de laatste ronde wij ze kennen. Op de allereerste batten staat klaar Sigrid Bokma. Ik krijg dat de wedstrijd stil aan wordt. Oh. Kennelijk toch wordt de wind te vol van invloed om trot te kunnen zetten. Nou, dat is hoe het is. Achter de
vooral is koonskonijnen, helemaal onder de scoreborden. Daar is Oerlis van de technische commissies van de Polsbond Holland en de Frisk Lepersboen. Want ja, daar moet nou natuurlijk wel een besluit genomen worden. Het gaat echt om de veiligheid. Ja, Hij is eigen cameraman al een paar etages naar beneden takelen. Ja. Ja, dat kunnen we natuurlijk met de Leppers net doen. Friske coach, Aukers dit rugby. Ja, we hadden al zien op het dameskoons eigenlijk alles nou de laatste ronde Wiert en Rogsaar. Ja, dat betekent wel dat de win behoorlijk invloed hier. Wils we de eerste ronde nog wel redelijk wat droegsprong zeggen. Ja. Sloeg dat gedurende de wedstrijd toch wel aardig de verkeerde kant op. Dus, Ja, en toch, ondanks alles, nog een paar redelijke afstanden ertussen. nou ja, 21 meter, neem het maar redelijk. Ja, super. Dat is super. En Renier Overbeek ook 20 meter. Dus ja, de 43e afstand, die staan er toch op namen van de Hollanders. Ja, ik zie ook dat het publiek al langzaam gewoon voort begint te druppelen. Dat zou wel schande wezen, want ik hoop het dan nog wel een paar rondes erbij om te knopen naast. Maar dat leidt even naar hoe lang dit gaat worden met deze win. Ja, wat is de vergissing? Wat de dochterwien de komende uren, 2 uren? Zolang het die net aanneemt, wordt de situatie net beter. Ja, dan gaan we het pas over Joen dat de win weer iets aan zal nemen. 4 roeren zitten we op de piek. En dan zullen na 4 roeren zakken er weer iets aan. En dan gaat echt de kans op een bui weer wat omheen. Dus De situatie bij de Twakamp in Weesem op dit stuit is als volgt. We hebben de eerste ronde 2 sprongen zien van alle deelnemers. We zijn in het tweede blok. Jelwijs de tweede ronde. Maar de wedstrijd is stilijn. Dat had vanzelfs alles te krijgen bij de win die het verskworrend onhelpt en die het normaal gewoon veilig liepen haast onmogelijk maken. ja, Wij zijn dus in afwachting van wat eruit komt, maar wat denkt je daar? nou, we gaan nou op eerst ook als jongen die uit de polshouder waaien. Nou, dat is meestal het moment, keuzemoment om aan te lasten. Kun je je voorstellen als het op de stok onderraast en dan ben je een stitting geen stok meer. Wat voor gevaarlijke situaties we dan krijgen. Op dit moment technische commissie, de Hollandse coach, de Friese coach. Alles is met elkaar in conclave. Wie coach je hen weer in onze commentaarpositie? Ja, het is surrealistisch, want het is eigenlijk best mooi waar. Het publiek zit mooi in een zinsje, zit hier te zien. De vlaggen staan er prachtig mooi bij. Alleen nog het waait gewoon te hut. En dan, we kennen natuurlijk nog net voor iedereen op een situatie, maar dan nemen ze het al. De Philip-agenda zit behoorlijk vol. En een Twakamp inheljen, dat is een hele organisatie. Dan zou het zomaar kennen dat we het een seizoen zonder gildige Twakamp doen moeten. Ja, dat is ook het game wat ik denk dat gaat gebeuren. De wedstrijd hier in Weesum leidt dus stil in afwachting van het besluit van de technische commissies van de beide Philip-boenen. Wij wachten op nadere informatie en zodra we meer weten dan zullen we jou op hoogte stellen. Willem? Ik heb de wedstrijdcommissie interview krijg. Ja? Die ben nou in hoe eerst. Ik denk dat ze snel zijn. Zodra het dan bekend is, Ja, wat er eigenlijk een budvierder hierheen moet komen, ja, klopt. want dan doen wij dat op een stream ook nog even. Ja, klopt. Ik heb Kist ook daar een rol in spelen? Ik ben nou aan het onderlezen. Maar ik heb ze allemaal inderdaad, hoe wij dat weten. Ja, dan moet je er even niet in komen bij de camera. Ik hel hem af, Ferry. Ja, ik zit ondertussen een beetje Ik heb nog genoeg meer nog kleren. op de windfinder te zien en we zitten nu inderdaad in de piek. Ja, 4 uur piekt die wind nog even terug.
Ja, ik had een hudde hollen in dat dit nog terug zet, want dan ben we al richting Alvoeren dat er weer iets lezen wordt. Ja, maar er komt nog meer mee. Ja. Ik in de direct de volgende interview, zo is het al. We gaan niet nog lezen. Ik doe een beetje hier, maar kroon is dat hij zo. Ja, maar de skitten gaan pas om Alvoeren eruit en worden nou nog botter. Je ziet zo even zeggen, die honger in die stok, die houdt gewoon op en je derde weer helemaal niet in. Ja, dat Wils wij zorgen naar de mensen van de technische commissie, gaat de meedeling hier rond in Weesum dat besloten is om in elk geval om 4 uur de wedstrijd stil te lezen. En dat er om 4 uur op een nijs jongen wordt naar de kansen, de mogelijkheden en daar een besluitname wordt deze twakant nog uitleerd of is het waar de spulbrekker, de wien mag eigenlijk zeggen. En komt er zo dus een eind aan deze twakant. Wij wachten met hem aan wat de commissie besluiten zal. En zodra er meer bekend is, houden we jou op een hechte.
We zullen de trekker, de vrees in het zandbed zetten. Bij u staat Kronius Kramer, lid van de TC namens Postboen, namens Fries Kleppersboen. Wat hij hem ontnood besluiten, Matten? Wij zorgen dat de laatste sprong in de tweede ronde dat er problemen komen met de wien. Dat de pols uit de polshouder waait. En na hoe is hebben wij gezegd van wij stoppen eerst. Wij zijn sowieso naar de tweede sprong vrezen. Dus wij zijn dan benutten we die tijd om nou te vrezen. En dan zullen we om 4 uur gaan we weer eenmaal om de tafel. En dan besluiten we wat het mogelijk is dat we teruggaan of wat het net meer kan. Nee, want in feite hoeven er van die tweede ronde nog maar een paar sprongjes. Alleen ja, het moet wel kennen natuurlijk. Nou, dat is uw verantwoording. Ik van, dat joegen de coaches van de verschillende teams ik belangrijk van ja, dat zijn nog maar een paar sprongjes, maar als de pols uit de polshouder waait, dan is het net meer veilig. En ja, dan ben wij ervoor om dat toch te zeggen van nou, dit kan niet meer. En wij hopen natuurlijk met die fjouweren dat we haast los kunnen. En dan is de bedoeling dat we deze ronde uitmaken. En dat we dan alle groepen achter elkaar springen laten voor de tweede sprong. En dat we dan zien kennen van nou, ja, doen we nog een vierde sprong of net. Alleen het hing er helemaal van af van ja, wat doet de wien. Hast het ooit zo extreem meemaken? Nou, ik zelf net. Ja, ik heb wel eens een wedstrijd meemaken dat de pols uit de polshouder waaide. Maar ja, ja, ik sta niet zo bij het. En daar is het best wel goed vertoeven. Maar achterop is gewoon waait het hut. En ja, het is gewoon verschrikkelijk jammer van de wedstrijden. Dit zijn mooie wedstrijden en iedereen heeft er wel zin in. En dan is het jammer dat het op deze manier, het ruimt nou net. Dus dat het meest dat de spulbreker, maar ja, veiligheid is het belangrijkste. Ja, wat zijn nou de scenario's? Hè? Want de wedstrijd kan of trokken of net. En als de wedstrijd net trokken kan die dan überhaupt nog inhelpen? Er is geen in de agenda geen plek vrijhouden voor dat het oorsprong worden kan. Dus als dat jood net teruggaat, dan hebben we dit hier geen twakamp. Het is haast 4 uur. Je zullen de kop met een bel kunnen steken. Maar wat zou je in onderbuiken voelen als boer? Nou, ik zie nog net dat het beter wordt. Dus ik vrees ja, hoe graag dat we het willen dat het teruggaat. Dat we zeggen moeten van nou jongens, wat veiligheid betreft, we zeggen van nou het wordt er net meer. En ja, de lepers willen graag en die zeggen van nou, we kunnen misschien nog best nog wel een sprongje doen. Maar dan zijn we er nog net. Dan hebben we al 2 sprongen en daarmee hebben we nog geen twakamp. We moeten al 3 keer springen. Hoeveel rek zit er in Joert? Hoe lang kan je het uitstellen? Hebben we het in principe net door hand. Ik krijg even jongen. Het is eigenlijk pas jong om 11 uur dat de wien lezen gaat. Nou, ik denk net dat we dat de lepers en de mensen die het voetbal zijn wel onderaan kennen. Nee, dan moet er direct uitzicht wijzen dat het 5 of 6 uur beter wordt. Zo. Maar ja, dat die er net. Dus ik denk dat dit... Ik hoop dat we haast wel los kennen, maar het wordt moeilijk. We wachten 4 uur even nou, een soort weerziet aanwezig. Oké, dankjewel. Al dus Kronius Kramer namens het technische commissie van het Fries Kleppersboen. Het zandbed is vreesd. Het is dadelijk 4 uur. De koppen worden nog een keer binnen stutsen. Maar de verwachting is toch wel dat je wel eens een eind komen kan aan de twakamp. Al hoe graag had Elsen in het ik wil. Maar de wien is hier Joert baas en die bepaalt als de veiligheid in het geding komt op net. En dat is op dit stuit wel het geval. Dus wij wachten hier met jou even aan wat het definitieve eindbesluit worden zal.
Aukje, arme konijnen. Konijnen. Elke keer een berichtje, die arme konijnen. Er zijn mensen te kijken. Konijn, ga niet maar. Nou, beste sjoggers, harkers van de livestream van de Twakamp van Weesum. De technische commissie is binnen van West en het besluit is voorlopig vallen dat de wedstrijd weer oppikt wordt. Ja, hoe zit dat, krijg Bas? Doe hast er even bijstingen. Wat is de oerwaging West om nou toch terug te keren? Nou, de winnen ze toch nou even een krek een beetje uit. We gaan krijgt even een paar spotjes wetter gaan, dus kennelijk had die bui toch wat wind meenemen deze kant op. Nou, de wind liep het er nou heel even een beetje uit te wijzen. Voorspelling is wel dat er aan iets meer nog gaat draaien naar het westen. Dat betekent je nog meer van Sieden en dan gaat er nog meer aanhalen. Nou, iedereen is natuurlijk brand om deze wedstrijd toch rechtsgeldig te maken. Dus wat we gaan doen is de laatste ronde bij de dames, junioren en senioren afspringen. Dan zal gauw mogelijk weer beginnen met de jongens, famkes en senioren. Voor een treddensprong? Voor een treddensprong, daar echt direct de dames, junioren en senioren laatste ronde achteraan. En dan hebben we een rechtsgeldige wedstrijd. En we hopen dat het dan voordat die huddepoesters weer omkomen, steeds maar. Dus we gaan nou zo snel mogelijk gaan we weer los. En dan hopen we dat we er nog wat van meiden kunnen. Nou, bijzondere toestanden hier in de Twakamp in Weesum. De wedstrijd had even stil zijn, want de wind die weer gewoon te hut. We gaan in de groep van de vrouwen nog 6 sprongen te goeden, dan had iedereen een twakje sprong. In de orencategorie, de junioren, daar maken we nog zo'n jongens onder start zien. En bij de senioren nog 6. Dan had alle deelnemers dan twakje sprong. Nou zei het reglement dat een wedstrijd pas geldig is als Twakamp als er minimaal 3 sprongen van iedereen binnen. Dus dat is wat de organisatie beziekt nog aan te werken. Maar dat is zeer de vraag. Voorlopig binnen wij al blij dat de win een beetje een deljoen had. Ja, en dat het nog droeg is. Het bloot natuurlijk een gokje en krijgt achter op een kans even met jongens praten. En technische commissie, orenmeesten die belanghebbenden, laat ik het zo zeggen. De gevoelens zijn wel heel erg mixed en binnen een aantal leppers die erop ik wel een reguliere wedstrijd zo echt net terug in op dit moment. Nee, dat is weer, maar dit is geen reguliere wedstrijd. Nee. Het gaat net om individuele afstanden, het gaat om een team. Team Holland en Team Friesland, waar allebei les van de win. En allebei lieke volle. Dus wat dat betreft pushen we toch om de wedstrijd aan te kunnen maken. Nou, ik ben benieuwd. Ik zie alleen nog op de eerste score ook intussen een polshouder staan. De middelste en de voorste nog net. De matten nog uitrollen worden. Ja, het wordt nou toch echt een beetje donker. Dus ik hoop net dat er nog meer wetter komt. Dus ik vreeg je mee in wat voor tempo de wedstrijd weer uiteindelijk zetten kan. En als ik nou in het wetter zie, misschien kon hij het in beeld brengen, dan zie ik toch druppen in het wetter. En ik zie ook dat de matten dubbel begonnen. Dus toch rijnwetter op dit moment, dus nog net los. En zou het dan toch wishful thinking wezen? Ik vrees met grote vrezen ze staren gewoon. Ja, ik alleen. De meesten verletten de bult, het wordt wierd. En dan in de wind eruit en dan komt de Rijn weer om en dan ben je nog verder. Ja, en dan jouwt de buienradar al aan dat het net dan een kwartier voor 4 en droeg wordt. En dat zou echt het moment wijzen dat de wind weer gewoon hel is zo, een uur is 4. Dus al met al wordt het heel spannend. Nou, dit zijn waarschijnlijk de wedstrijden bij het letter als je paken bijna nog wel hakken met de pakers. Dus... Ja, dan gaan we het Lauro wedstrijden maar hele grote successen. Hè? Ja, daar speelt het al in. Nee, en dan denk ik dat de stekker direct definitief weer gaat. Want ja, als het publiek al in een hoestek gaat en alles is dweild wierd, waar doe je het dan nog voor? Hè? Ja, het moet wel de moeite waard wezen. Nou hebben we gelukkig een redelijke tent, hebben ze de hele zetten hier om nu naar voetbal te kunnen zien. Ja. Dus meesten kunnen even droog komen, dus we gaan nog kans dat iets van de meesten hing in bloot. Het begint hier nou ook te druppen, vierlijk hoor. Nee, de Twakamp 4 ontkomt net aan de klimaatverandering die het in de hele wereld douane is. Het wordt heel iets extremer. Dan is de heat, dan waait het met de hut.
Misschien maken we er toch maar een beetje om wennen dat het alle toch oors wordt. Ja, of we moeten een hele rijke investeerder vinden die voor u een mooie arena bouwen wil. Ja. Ja, misschien is het Gelredome wat voor u is. Vitesse zit er dan net maar in. Komt een plakje vrij, zeker. Ja, het is even afwachten hoe lang wij hier nog droeg zitten, Freek. Want dus de apparatuur wordt aan het dek vochtig natuurlijk. En zo kunnen we dus concluderen dat het alweer stil lijkt voordat het weer opstart weer. Nou, Ik zie handjes van de TC bewegingen meid alsof er een einde om uitziet bij de bus, achterzijde van de bus. Er wordt iets omroepen voor de lepers, maar ik geloof net dat er een leper is die dat mij krijgt nou met deze huddenwin. Ja, Maar de box- zinnenwin in de razen. daar gaat ik naar mee. Maar dan komt een technisch commissielid onrennen. Ik zal eens even zien of we... Nou, wij informeren even voor jou. Het lijkt hier in elk geval stil in Weesum. Het is net alleen nog dat de wind, we hebben hier nog de helling, maar er komt nog echt bakken vol water uit de lucht. Dus het is einde oefening naar alle gedachten van deze twakkamp. DC. Wat doen we? Helemaal klaar? Helemaal aanlast. Nou, het is nou definitief, liek als wij al tochten, daar rint hier een TC-liddel. Dit is pure oermacht. De twakkamp van 2024. Hebben we won. Die hebben we won. Nee, tot. En ik zal het verschil er voet bij pakken. Maar 4,20 meter. Maar zeer onvolledig. Geen 2 ronden. Ongeldig. Dus we zullen het dit jaar dwaalmatten zonder een reguliere twakkamp. En ja, dat maar we dan takken. Maar hier maar weer inhalen. En Dus- dan is het in Holland. Hè? Dus blote beker nog een hier in Holland staan, denk ik. Absoluut. Gaat er kijken, hè? Ja. Hey. Nou, ik zit eigenlijk.